KidOnline is een digitaal platform voor hulpverleners in de geestelijke gezondheidszorg. Het biedt hulpverleners de mogelijkheid om het therapieproces inzichtelijk en transparant te maken en om de cliënt op een heel actieve manier bij het zorgproces te betrekken. De hulpverlener kan het unieke traject van deze cliënt vormgeven door allerhande trajectactiviteiten te gaan toevoegen, zowel fysieke als online sessies, tussentijds overlegmomenten, vragenlijsten, oefeningen, online zelfhulpmodules en kan dat ook gaan documenteren met notities, met bestanden. En op die manier kan het therapieproces eigenlijk heel omvattelijk worden vormgegeven. Het team van KidOnline bestaat uit onderzoekers die zorgen voor de nodige wetenschappelijke basis, als ook mensen die dagelijks met hun voeten in de praktijk staan, maar evenzeer therapeuten die opleidingen geven aan andere therapeuten voor beste manieren om technologie te embedden in dagelijkse praktijk. Daarnaast vanuit Panenko-kant brengen we een team van digital natives samen. Onder de begeleiding van een product manager hebben we verder een team van software engineers, data engineers, product designers, marketing designers en uiteraard ook personen die enorm bezig zijn met security en privacy.